Dat toch voor dit dan? Landsize zit wel, hè? Oh ja. Het zijn wel hele zwarte gordijntjes aan de vliegtuig. Die rijdt mooi Peugeot, hè? Dit is afwaarts. Ja, Peugeot. Dat is niet zo waar. Ja, maar het eerste wat de andere hoor. Dat is waar je vanuit wil. Ja, dat is toch echt een goed van. Ja, dat is wel vet jongen. Ja, ik weet wel. Ik kan mijn vader. Ja, kijk, inzoomen. Dit is niet meer af. Ik heb liever niet. Ik heb meer af. En dan is het zo snel. Ja, maar ik denk, die de rust komt op die fout. In Oekraïne met die Europese die werken eigenlijk altijd samen met infantrie. Ja. Ja. Wij hadden een 4 afstand met Ik bedoel, 32 ton. In Duitsland kan niet zo lang. En je neus? Goed. Hij gaat dus nu op deze. Jullie allemaal zijn gekomen? Ja, sorry dat we jullie een beetje hebben moeten laten wachten, maar ja, zoals het altijd met die oude zooi. Je hebt altijd weer iets te sleutelen en zo, dus ook deze keer. We hadden toch een probleempje met de stuurkoppelingen toen we hem thuis wilden laden. Dus we moeten dadelijk ook even een beetje afstellen. Gelukkig, we kunnen hem natuurlijk geweldig afrijden en hij stuurt natuurlijk wel wat. Maar we moeten dadelijk toch ook wel even een beetje sleutelen. Maar ja, dat is net als zelfs bij de werkplaatsvlog natuurlijk. En nou kun je het live meemaken. Dus ik verwacht eigenlijk dat we het redelijk snel gefixt hebben. En dan gaan we dadelijk natuurlijk ook een stukje rijden. Dus we gaan hem zo starten, dan gaan we hem eraf rijden. Dan gaan we hiervoor neerzetten daar. En dan gaan we de motorkap openmaken en dan moeten we nog even een paar dingetjes fixen. En dan, nou, we gaan eraan beginnen. Hey, bedankt voor het komen allemaal. Ja, dit is echt geweldig. Ja, zo ziet het er dan eigenlijk uit, zoveel kijkers, maar dan nu, ja, gewoon een heleboel mensen live ook hier. Dus dit is mooi, want normaal praat ik eigenlijk altijd tegen de camera, maar nu staan er echt een heleboel mensen opeens. Dus dat is ook mooi om te zien zo. Super bedankt voor het komen en we gaan er een mooie dag van maken.